zitten. Dag meneer. Dat is de Samuel, die is voor de stad. Achter de hand is het welkom. Op de tafel en de handen. Het is een finale 100 vrouwen. En inmiddels zagen we dat Douwe Adels een stappenkoor had over 2,18 Ik ben niet favoriet, maar ja, de laatste titelpost als het echt als laatste oerblust. Dus ja, dat wie van mijzelf ziet er nog wel wat spanning in. En, nou ja, het is toch slaggen, dus dat is heel mooi. Ja, ik praatte met die trainer, die zei al van goh, je bent toch een beetje zenuwachtig, want in Leiden heb je het eigenlijk net zo goed. Dus neem je dat mee of niet? Ja, vooral in een week ik het wel meegenomen. Ik ging in Leiden 12-4 sprongen en ja, hoe ik het sprong weer waardeloos eigenlijk. Dus dat, ja, ze zeggen zoals een slechte generaal is dan een goede wedstrijd. Maar ik wie er toch net zo zeker op. Dus ik hier al rond de week ja, wie waanzinnig nog een springtraining. En ja, ik wie er wel heel erg gefocust dat die goed ging. En die ging gelukkig goed. Dus toen koe ik van Alwaas die eigenlijk maar redelijk volle rust ja, deze wedstrijd ja, voorbereiden, zeg maar. En ja, er zie ik aan het begin nog wel wat spanning in, want ja, de eerste hicht die helk ik net. En er zit toch nog een beetje spanning en ik moest wel redelijk lang wachten tot tussen het inspringen en, ja, en de wedstrijd. Dus het is toch lastig dan, maar vanaf dat moment begon het gelukkig beter te rimmen. Ja, en dan ga ik zitten. Ga je met dragen? Ja, natuurlijk. Leuk in een pakje boter.